Hoi, leuk dat ze kijkt. Mijn naam is Modi Chatinier en ik neem u vandaag met in het VKVB. We zijn de kampioenen van de nacht. Het VKVB staat voor Vastelovensconcours voor lui met een verstandelijke beperking. In 2010 komt de organisatie van het TVK, het Tiener Vastelovens Liedjesconcours, erachter dat tieners eigenlijk geen plaats hebben op concoursen hier in Limburg. Na veel succesvolle edities van het TVK zorgen ze dat ditzelfde gebeurde bij de doelgroep van lui met een verstandelijke beperking. Dit jaar wordt de allereerste editie dat ook zij een podium kregen en met succes. Ik wil nog vandaag onze 4 verschillende acts laten zien. Ik sta hier met de eerste deelnemers van het VKVB. 2 hele leuke meisjes, Noortje en Frederik. Maar ik heb eigenlijk een vraag, want volgens mij mis ik iemand, toch? Of niet? Vera die is naar school en ze kon helaas niet komen. Oh, dus Vera die zit hier niet bij jullie op school? Nee. Nee. Want jullie hebben natuurlijk meegedaan aan de allereerste editie van het VKVB. En hoe vond je dat? Heel leuk. Ja? Was het ook een beetje spannend? Ja, heel spannend. Oh, en hoe hebben jullie je dan voorbereid op zo'n optreden? We hadden een jou bedacht en we hebben oefeningen gedaan en nog een beetje geoefend met de stem. En hebben jullie dan daarna ook nog veel optredens mogen doen na die avond? Ja, op het vrije tof en op school. En op school? En heb jij ook nog, want jullie hadden er nog één volgens mij, hè? Waar hadden jullie nog opgetreden? In een café in Heerlen en ook in Geleen in een café. Dus jullie hebben eigenlijk na dat grote podium maar liefst nog 4 optredens gehad met dat liedje. En smaakt dat dan naar meer? Denken jullie, nou, we willen dit nog een keer doen volgend jaar? Ja, ik zou volgend jaar wel mee willen doen en dan met een ander liedje. Oh, wat leuk. Dus volgend jaar gewoon nog een keer. Ja? En dat zie jij ook wel zitten. Jazeker. Dus als ik nu vraag, doen jullie volgend jaar weer mee? Wat zeggen jullie dan? Ja, En jij? Ja. En wat zou Vera zeggen, denk je? ook ja. Die wilt ook nog wel een keer. Nou, dit waren dus de eerste deelnemers van het VKVB. En we gaan nu naar een stukje van een optreden kijken. Inmiddels bij de volgende deelnemers. En hoewel ze bij het VKVB met een hele grote groep waren, zijn ze nu met z'n drieën. Namelijk Rick, Jannik en Roy. Goeiedag. En jij hebt ook metgedaan aan het VKVB. Wie vond je dat? Ja, leuk. Ja, en jij vond je het ook leuk, Jannik? Ja. En jij ook? Ik ook. En wie is op dat idee gekomen eigenlijk om mee te doen aan het VKVB? Wat zegt dat? Ja, Thijs. Thijs. En wie is Thijs? Ja, de broer van Ankie. De zoon van Ankie, toch? De zoon. En ik heb gehoord dat hij ook een liedje voor je heeft gemaakt. Dus je hebt ook nog een eigen liedje. Is dat een leuk liedje geworden, Roy? Ja. En heb je dan tijdens die theaterlessen geoefend voor dat liedje? Af en toe wel. Ja, en heb je dan ook danspasjes geoefend? Of heb je dat niet gedaan? Bij de oefen, samen met Anouk en met samen Ankie. Want je hebt eigenlijk nog een hele grote groep, toch? Of zit je het met z'n drieën? Ja, samen met Rick, Roy, ik, Daan, Bas, Sjoerd, Johan en Bas, Anjo. Nou, dat zijn er wel heel veel. En zit je dan ook allemaal vrienden van elkaar? Ja, af en toe wel, ja. Af en toe wel, dus soms ook even niet. Soms zit je ook wel eens boos op elkaar dan, of niet? Oh, ik doe niet. Dat is alleen maar goed. Zou het er volgend jaar weer met willen doen aan het VKVB? Zou je nog eens met willen doen, Jannik? Jazeker. Ja, en jij ook? Ik ook.
En dich natuurlijk ook, of niet? Ja, zeker. Zullen we dat dan afspreken, dat je er volgend jaar weer erbij zit? Ja, dan gaan we nu aan de lui toestaan. Dan mogen ze ook wel even zwijgen naar ze. Gewoon voor een optreden laten zien in Remund. Nu is het tijd om even die handjes los te schudden en ons klaar te maken om te zwijgen, om te zwijgen, om te zwijgen, weer gewoon zwijgen. Nu alweer met de volgende deelnummers. En dat is namelijk van Samen is Schonder. En ze waren toen met een hele grote groep. Hè. Nu staan we met een paar afgevaardigden. Want ik heb begrepen dat ik hier ook een voorsnijven mee heb staan. Ja. En ook een prinses. Ja, klopt zeker. En ik heb begrepen dat de vorst en de prinses ook wel heel goeie vrienden zijn, of niet? Ja, zeker. Koos je die grote groep van tevoren ook al met Wetger op de bühne stond? Nee. Maar wie is dat dan gegangen? Als je elkaar niet koos. Heb je elkaar nog nooit gezien voor die avond? Nee, eigenlijk niet. Helemaal niet? Of heb je wel een keer geoefend samen? Ja, eindelijk keer geoefend. En Sam, vond je het een leuke avond? Vond je het leuk? Top. Top! Maar doe ken ze ook goed dansen, heb je gezien. Heb ze toen ook laten zien, hè? Kijk eens aan, kijk eens aan. En heb je daarna nog optredens gehad, Sandra? Nee, eigenlijk niet. Wilt je dat wel nog? Oh, ik hoor je gaat van, wat zet je meneer? Op zo'n feestje zou je toch moeten optreden, want je zit wel drukker bij. Je zit een beetje plagen voor de camera. Oh, dus ze hebben vaker dan een keer geoefend eigenlijk. Ja. Oh, kijk eens aan. En dan vroeg ik me eigenlijk af, wilt je volgend jaar weer meedoen aan het VKVB? Of zeg je, na 1 jaar is het goed geweest? Zou ze nog eens met willen doen? Ja. Ja, en dich ook? Ja, zeker. En ik denk hier neven mij ook, hè. Vond het superleuk. Ik gewoon net zeggen, en Sam ook, die wil zijn dansmoves natuurlijk laten zien, hè. Kijk eens aan, kijk eens aan. Dus ik zou zeggen, ik zie nog volgend jaar weer. Toch? Nou, dan gaan we nu even kijken naar het optreden van de avond. Wel 1100 watt. Wat? Dat is nog lang niet zat. Gooi daar riedel nog eens aan. Klink, drink, geef. Op de wassenovens energie besparen weer. Ros, stuur. Op de gassenoven deel nog meer mijn kamer weer. Het licht dat kijkt hier nooit meer uit. Shoot is van de baan. Want met zonne-energie liever de lampen altijd aan. Drink, leef, ros, stuur. De wassenovens energie besparen weer. Drink, leef, ros, stuur. De gassenoven deel nog meer mijn kamer weer. Het licht dat kijkt hier nooit meer uit. Shoot is van de baan. Want met zonne-energie liever de lampen altijd aan. Want met zonne-energie liever de lampen altijd aan. Ja, en ik stond alweer bij de volgende deelnummers. En niet zomaar, namelijk bij de Street Dance Specials. En dat betekent ook het volgende, want jullie hebben iets anders gedaan dan een liedje gezongen, toch? Jullie hebben, zullen we het samen zeggen, een... Dansoptreden. Ja, een heus dansoptreden hebben jullie gedaan, hè? En jullie hebben dat ook op een bekend liedje gedaan, toch? Ja. Weet je hoe die heet? Alsjeblieft verhalen. En van wie is dat?
Van Proefmar. Ja, en die hebben vorig jaar het LVK gewonnen, toch? Ja. En ben je daar een beetje fan van Ja. Proefmar? Ja. Ja? Ja, dat snap ik ook wel. Hebben jullie veel moeten repeteren ook, of niet? Ja. Want ik heb net begrepen dat jullie elke vrijdag hier in deze danszaal doen jullie oefenen en trainen. En deden jullie dan ook elke vrijdag dit dansje oefenen? Ja. En was dat moeilijk? Nee. Nee, jullie hadden het zo onder de knie, denk ik, hè? En hadden jullie dan niet op een moment zoiets van, oh, moeten we weer dat dansje oefenen? Of vonden jullie het wel leuk? Ik heb wel heel leuk. Ja, was het heel leuk? En jullie hebben er ook echt van genoten, hè, die avond. Ja. Maar dan heb ik eigenlijk wel een belangrijke vraag aan jullie. Want wat nou als volgend jaar weer een VKVB zou zijn? Zouden jullie dan denken, nou, we willen nog een keer meedoen met een dans? Ja. Ja. En aan deze kant? Ja, ook. Jij zou ook nog eens willen meedoen? Misschien. Misschien, snap ik. Het duurde ook nog even tot het weer vastelovend is natuurlijk. Maar wat zeggen jullie daarvan? Zullen we de mensen thuis jullie optreden laten zien? Ja? Heel veel plezier met het dansoptreden van de Street Dance Specials. Ik ooi hem 3 dagen, de vastelovend en ben nou 3 dagen, een beetje muur misschien. Toch denk ik 3 dagen, geef mij het ieder jaar opnieuw. Alle opgespaarde ooit, komt vrij. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit blijven halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik neig dan toch naar de boeien mag te dalen. Kom ik omhoog voor hoe je moet. Ai, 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 niemand maakt zich nu druk. Ai, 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 alles mag. Het is vastelovend, nu wordt geluk. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit blijven halen. De rest komt allemaal wel goed. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. De rest komt allemaal wel goed. We zijn alweer aangekomen bij de allerlaatste artiest van het VKVB. En dat is niet zomaar Emis. Deze jongen heeft namelijk de eerste editie gewonnen met zijn liedje Ich leef vastelovend. En dan heb ik het natuurlijk over Mick Leijendekkers. En doe het sneven mee gaan, Mick. Zeg, wie kijkt zich eigenlijk terug op dat avontuur? Ja, was erg schoon. Ja, want toen ben je gewoon de allereerste winnaar. Besef ze dich dat? Ja. En is er veel op zich afgekomen dan nog? Nee, dat niet. Heb ze dan nog niet nog veel optredens gehad? Met carnaval wel hier in Gemeng. Ja, dus hier in Remung best nu eigenlijk een hele grote en bekende artiest geworden. Ja, zo mogen we eigenlijk kijken, ja. Ja, zo mag ze ook kijken. En wie heeft het liedje gemaakt? Heb zich dat zelf gedaan? Nee, ik heb eerst mijn papje de tekst geschreven. En het liedje hebben we bij in Münstergeleen hebben we opgenomen. Oh, wat chic, dat is al nog een beetje uit de richting, hè, in Münstergeleen. Maar ik heb gehoord dat Stig eigenlijk bezig is om singer-songwriter te worden, toch? Ja, dat klopt. En je bent ook al rapper geweest, heb ik begrepen. Dus je bent een carrière-switch aan het maken. Dus kunnen we dan ook nu je muziek van dich gewoon verwachten? Ja, nu ligt het even stil. Maar strakjes, ja, we zijn bezig. Dus we gaan kijken of we echt een carrière kunnen maken. Oh, dat zou wel chic zijn, hè? Ja. Maar ja, we rijden het er net al even over. Hè? Dus veel optredens in Remun gaat er nog. Maar er is nog wel een heel gaaf optreden geweest bij het Knoevelement in Maastricht, of niet? Ja, dat klopt. En ik heb me laten vertellen dat ze, dat is zo natuurlijk gehuldigd, hè, omdat ze winnaar is bij het VKVB. Maar dat hebben ze ook nog wel een heel ander chic optreden doorgegeven. Hè. Kunt ze dat de Luus vertellen wat ze daar mogen doen? Ik heb met Lex Uiting gezongen. En ja, dat was een zo gaaf moment. En ja, het gezag van door het liedje heen te vangen, commit en de moest ja, mijn opvolger zijn. Dus ja, ik heb door met hem samen gezongen, ja.
En met het verdoen verlaten de Lutoes heel even kijken naar een stukje van dat geweldige optreden met Lex Uiting. De snow, het zie je gewoon om vast te loven. Het is zo'n stuk, hier ben ik geboren. Gelukkig geworden. Kom door de snow, het zie je gewoon om vast te loven. Het is zo'n stuk, hier ben ik geboren. Gelukkig geworden. Ja, dat wordt natuurlijk super chic. Maar dat smaakt natuurlijk nog meer. En dat hebben ze nu met Lex Uiting gezongen. Best eigenlijk, als ik het goed begrepen heb, zei Lex Uiting de nieuwe opvolger. De hebben ze gewonnen bij het VKVB. De allereerste die ooit die prijs heeft gewonnen. Hè. Ze mogen optreden in Remung. Ik heb zelfs gehoord dat zei ze net tegen mij. Best al het interviews heb ze gehad ook. Hè. Want best ze daar helemaal gewend volgens mij. Hè. Ja, denk ik wel, ja. Het gaat ook heel gemakkelijk, dus ze werd gewoon een hele grote artiest dan. Maar daarom vraag ik me af, heb ze nu gewonnen? En ga ze nu muziek uitbrengen, maar zit er dan nog kans in dat ze volgend jaar toch nog een vastelovensliedje gaat maken? Ja, denk ik wel, zeker weten. Dus ik zie dich weer terug volgend jaar. Nou, dat vind ik leuk. Zullen we voor de Lutoes ook even die winnende liedje laten zien dan? Ja, is goed. Wil ze dat zelf aankondigen, wie het het? Hier is het liedje Ik leef vast te loven. Ik ben vastgelopen in dat alle stuk. Ik heb mir winst und geliebt. Ich lag en für mich lieb. Mit dem Staubstreuen von Glück. Ich bin vastgelopen und sterb mir nur durch. Schön, ich die Bundeswehr. Ich bin vastgelopen in dat alle stuk. Gib mir Dienst und Verlieb. Ich mach an für mich lieb. Mit dem Staubstreuen von Glück. Gib mir Dienst und Verlieb. Ik lag aan voor mijn vriend, met deze stadstroom van Dit wordt het VKVB 2024 en ik mag met trots aankondigen dat er volgend jaar op 8 februari 2025 een nieuw VKVB gehouden zal worden. Dus bestig of kent zich iemand die hier echt aan met moet doen, geef zichzelf of een ander dan nu op via tvklimburg.nl.